Het is zomer in Zeeland en dat op de laatste dag van april. En daarom zijn we vandaag hier op het strand van Cadzandbad om mee te lopen met de strandjutterstocht. Het is de laatste van de vakantie en daarom gaan we even vragen wat het precies is en waarom hier zoveel mensen zijn. We gaan kinderen helpen om te zoeken op het strand naar schatjes, naar interessante dingen. Alles wat interessant is, mogen ze meenemen. Nou, er zijn natuurlijk altijd schelpen. Er zijn soms leuke wieren te vinden of kwallen die ze niet kennen. Mensen uit het oosten van het land die kennen die vaak niet. Maar waar ze natuurlijk vooral voor komen zijn de haaientanden. Ja, liggen die hier veel op het strand? Niet veel. Er liggen er wel veel, maar die liggen diep onder het zand. Want er zijn een aantal zandsuppleties geweest. Moet je 1,5 meter graven. Op zoek naar de schat. We zijn op zoek, we zijn op zoek. We zijn op zoek naar de schat. Naar goud of zilver, naar weet ik veel wat. Met de tochten hoopt Kees de kinderen veel te leren. Kinderen uit het oosten van het land weten niet eens goed wat eb en vloed is. Dus dat is al iets wat ze kunnen leren. De vloedlijn, nou ja, en allerlei dingen. Basalt bijvoorbeeld. Kinderen van tegenwoordig zijn van alle markten thuis. Hè. Sommigen zijn snel verveeld. Die hebben liever een gsm in de handen. Ja, het is heel verschillend en je moet ze proberen een beetje te motiveren. En de ouders doen dat natuurlijk ook, ja. Er doen zo'n 20 kinderen mee aan de strandjutterstocht, wat het maximale is. Zo is deze jongen uit Diemen samen met zijn vader op pad. En hij zoekt iets heel specifieks. Denk schatten van de piratentijd. Nou, we wilden wel gewoon het mooie Zeelands ontdekken. En volgens mij hoort strandjutten daar heel erg bij. Ik verwacht eigenlijk ook wel een paar piratenschatten te vinden. Maar die laten we gewoon hier. Voorlopig was het de laatste strandjutterstocht. In de vakantie worden er weer nieuwe georganiseerd. Tot die tijd zul je zelf op zoek moeten naar je schat. We zijn op zoek naar de schat. Oh, als ik ook